17 jaar, 2 weken en 5 dagen. Al sinds mijn geboorte ben ik mantelzorger voor mijn broer. Hij is 2,5 jaar eerder geboren met het Down-syndroom. En tijdens de eerste jaren zijn we opgegroeid als tweeling. We hebben samen leren praten, lopen en spelen. Toen ik een jaar of 4 was, merkte ik dat er een verschil ontstond. Mijn mentale leeftijd verouderde, terwijl die van hem achterbleef. Hierdoor nam ik een grotere verzorgende rol op mij dan bij broers en zussen zonder chromosomale afwijking. Een gevolg hiervan was dat ik heb geleerd wat de waarde van liefde en zorgen voor elkaar is. Als ik vandaag de dag naar de wereld om mij heen kijk, doet het pijn aan mijn hart om te zien dat de normen en waarden van ten aanzichte van naastenliefde en voor elkaar zorgen aan het afbrokkelen zijn. Individualisme is steeds vaker de norm geworden. In een tijdperk waar alles snel en groots moet gebeuren, waar tijd een zeldzame bron is en alles lijkt te draaien om geld en succes, is er steeds minder tijd en energie over om naar elkaar om te kijken en te helpen. Hier moeten we bewust van worden en bewust een verandering in maken. In deze tijden is het belangrijk om de menselijke aard te herinneren. Liefde. 15.000 jaar geleden was er een mens met een gebroken dijbeen. Wat hier bijzonder aan is, is dat deze is geheeld. Er moet dus iemand 6 weken lang voor dit mens gezorgd hebben. Het riskeren van hun eigen leven om 2 keer zoveel eten te verzamelen. En het kiezen om niet 1, maar 2 lichamen te beschermen. Is een voorbeeld van zorgzaamheid en liefde waar wij wat van kunnen en zouden moeten leren. Wees een beetje lief voor elkaar en zorg voor een ander.